早く起きないと。スティーブン。Hey. Yeah, yo. Nee. Nog heel even. Nee, maar echt niet. Chotto. Nee, kom op. Okinawa. Rot op. Oi! Okinawa! Vandaag is onze laatste dag in Tokio. Tot dusver is het me niet echt gelukt om deze mysterieuze miljoenenstad te doorgronden. Om toch nog ietsjes dichter bij de Japanner te komen, gaan Steven en ik even gedegen cultuur snuiven. Ik kan een ieder van harte aanraden om op onderzoek uit te gaan en gewoon ergens naar binnen te lopen. Want Tokio is een mindfuck waar geen enkele travel guide je op kan voorbereiden. Steven en ik starten vandaag in Shibuya. Hier, midden in het luidruchtige en losbandige hart van de wijk, staat een heel beschaafd, doch opmerkelijk koffiehuisje. We zijn hier in de Lions Bar in Shibuya. Normaliter mag je hier niet praten. Er wordt alleen maar klassieke muziek gedraaid. De stoelen staan ook allemaal naast elkaar, zodat je niet met elkaar gaat praten. Als je binnenkomt, krijg je een menu. De bestelling wordt fluisterend opgenomen. Mensen vallen ook gewoon heel vaak in slaap hier, terwijl ze met hun ogen dicht wegdromen in de klassieke muziek. Dit staat midden tussen de love hotels, sex shops, gekke barretjes en craziness, als een oase van rust. Dames en heren, nogmaals, Tokio Flower. Niet alleen maar seks, geiligheid en nare opmerkingen, nee. Ook daadwerkelijk. Een moment van bezinning, kunst, inzicht en uiteindelijk gewoon je bek een beetje houden. En pure liefde. Denk een beetje aan elkaar. Voor twee fijnbesnaarde geile beren zoals wij zelf is het fijn om van tijd tot tijd even een moment van rust te kunnen nemen. Even teruggetrokken uit de massa. Vanuit de spirituele ivoren toren neerkijken op het voetvolk. De interne intellectueel omarmen en genieten van hoeveel smaak je wel niet in je sodemieter hebt zitten. Unneeded service. It becomes narrow. Please keep to the right ahead. En daar staat ook nog een man om het je te vertellen. Twee mannen staan hier zo. Die staan dus de hele dag bij de uitgang van een parkeergarage om ervoor te zorgen dat als er een brommer of een auto langskomt, dat die veilig langs die 3 meter stoep kunnen passeren. Ja, je ziet het nu, kijk. Dat is hun werk. Dat is wat ze de hele dag doen. Sorry mensen, kunt u heel even wachten, want er komt een brommer langs. En hier beneden onderaan de stap staat een man 4 pylonen in de gaten te houden. Die daar staan omdat er druppels water uit het plafond komen. Nu Steven en ik zowel de geest als het lichaam opgeladen hebben in de Lions Bar, verplaatsen we ons naar een plek waar een traditionele Japanse theeceremonie op ons wacht. De Japanse theeceremonie is wat om een televisiescherm zitten en schreeuwen tegen een nationaal geselecteerd voetbalelftal wat toch weer net niks presteert in een internationaal toernooi is voor Nederlanders. Zo ongeveer de belangrijkste traditie van het land. Omdat zowel Steven als ikzelf hier niks van weten, gaan we naar het enorme Keio Plaza Hotel waar ze een speciale ruimte hebben voor theeceremonies. Nice to meet you. So, can we just go straight in, or do we need to do something before? Yes, of course. Yes, before entering the tea ceremony rooms, please clean up yourself to purify using like a wash of the thing. Onze theeceremoniemeesteres laat ons subtiel, doch indringend weten dat de ceremonie nogal precair en precies is. Wash your hands and second scoop. Wash your mouth. No drinks. Okay. Good job, perfect. Step on the stone and ready to take off shoes and downhill. Go through.
Okay, so before drink a cup of tea, please eat a Japanese sweet cake. Oh. Mm. This is a vegetable. Lekkerste konijn dat ik in tijden gegeten heb. Let's start making tea. Niet alleen de articulatie en gezichtsuitdrukkingen van onze meesteres zijn zeer wel overwogen en bedachtzaam. Al haar handelingen zijn het. Elke beweging was doelbewust van begin tot eind. Voor alles wordt de tijd genomen en voor iedere handeling bestaat een draaiboek en deze mevrouw is vastbesloten om deze twee onbeschaafde Hollandse apen wat cultureel op te voeden. Please drink. Yes, very good. Hand it home. Very nice. Arigatou gozaimasu. You drink finish. Please make a sound. Sleep in. Very good sound. Then after a drink, enjoy. Show your table. Yes, that's the Japanese culture. Enjoy, drink a cup of tea, and after drink, enjoy, show your table. Een leuk feitje. Ja. Die tatami-matten die in die traditionele huisjes, zoals bijvoorbeeld de ruimte waar een theeceremonie is, op de grond liggen, ja, zijn niet alleen de vloerbedekking of de waar de vloer van gemaakt is, maar het is ook de manier waarop ze de oppervlakte aangeven. Dus in plaats van vierkante meters staat er dan hoeveel tatami-matten er ergens in passen. In Nederland gebruiken ze voor het aangeven van de dikte van een balk nog steeds duim. Ja. Eigenlijk een beetje diezelfde. Sick, ik wist het niet. In 100 years, there's still going to be tea ceremony. After the Second War, Japanese culture is changing to Western style, but I think it is a good thing. Good thing. Yes, because before the Second War, the tea ceremony was for only samurai. Men is higher position, and already send children lower. No. So the war also made it more equal. Equal, yes. So Japanese culture is changing to Western style. Then, so men and women is equal. Yes, it's very good culture. Then this tea ceremony is a changing hobby for almost a lady. I hear the teaching tea ceremony and learning tea ceremony, of course, go to school of tea ceremony. It's only 2% Japanese population. Almost Japanese people don't know the tea ceremony because hobby. Do you think that people today, with everything that's going on, wars, hatred, should have more tea ceremony? From drink a cup of tea, it become kindly. Yes. And in the world. Also because you were so delicate, you knew exactly what you needed to do. Yes. And this made me calm. Enjoy, drink a cup of tea only. Mm. It's a meditation. And keep rest. Wabi and sabi, simple and silent. Na onze helende en rustgevende sessie zou je bijna vergeten dat het leven in Tokio gewoon doorgaat en we in een mega commercieel hotel zitten, waar we vriendelijk doch dwingend verzocht worden om ook nog even in de Hello Kitty kamer te komen kijken. And there you can listen to the message by Hello Kitty. She hopes we like it. Bye bye. Ah, oh, such a nice message. Het was Hello Kitty. Yeah. Gaat ze lekker? Ja, zeker. Altijd als ze in deze kamer is, dan heeft ze een super fijne tijd. En ze hoopt dat wij dat ook hebben. Wat een heerlijk bericht van een
van een pop. We moeten er even tussenuit voor wat belangrijke boodschappen, maar blijf vooral hangen, want na de onderbreking laten we je ook de minder mooie kanten van Tokio zien. De kanten die je normaliter niet in de reclamebrochures ziet. Jejo, waar zijn we in godsnaam? Ik heb een heel leuk nieuwtje voor je. Nee. We gaan naar de gevangenis, maar in een ziekenhuis en we gaan daar ook een hapje eten en drinken. Is het allemaal, komt het allemaal samen? Zeker wel. Alcatraz ER. De Alcatraz ER Bar in Shibuya is een mengelmoes van twee thema's die iedereen direct met eten associeert. Het ziekenhuis en de gevangenis. De kaart is spannend, de gerechten lijken goor, heel goor. En plat. Dragon roll. Schoenen uit, hè? Schoenen uit? Ja. No shoes in prison. Ah. Looks so good. Soy sauce. Soy sauce. Yeah. Looks so nice. Brat. Brat soy sauce. Ah. Nice. Oh, God. Overal op alle treinstations hangen van deze Dragon Ball posters. Dus ik heb even gevraagd hoe het precies zit. Bij elk van de 65 treinstations is één specifieke Dragon Ball stempel. En je hebt 2 weken om ze allemaal te verzamelen. Dit is het bewijs. Hij heeft er nog maar 1 nodig, dan heeft hij er 65 in 3 weken gehaald. Nee, veel minder, want het was pas vanaf afgelopen maandag. Hè? Ja. Het is nu wat, is het woensdag? Donderdag. Donderdag? Ja. Hè? Heb je 65 stempels in 3 dagen afgetikt. Hij zag er helemaal niet uit, dat is een gek iemand. Dit ziet er heel goed uit, jongens. Daar gaan we. En ik zie jullie denken, ik hoor jullie vragen. Godverdomme, zat ik hier maar met Jejo en kreeg ik maar een lever te eten. Ik ben dol op lever. Als je de kleur verandert van eten, dan doet het iets met je hoofd op de een of andere manier. Dan raak je in één keer helemaal uit balans. Volledige context. Ja, dat is omelet. Leuk dat je het verklapt voor de kijker, want die zat nog steeds al aftrekkend zich af te vragen wat de fuck is het? Wat is het? Oh, ei. Jammer. Ja. Ei, oh, flaf, flaf, flaf. En dan in je eigen lies spuiten. Niet alleen het eten is spannend, er komt ook nog een showtje. Steve doet lekker mee. Ik had zoiets anders verwacht van die pan. Schrok, joh. Hij was echt zo fucking dichtbij. Kun je alsjeblieft weer top 40 muziek draaien? Dit kan ik iedereen niet aanraden. Een leuk concept voor de hele familie. Ja. Als je al heel je leven in Zoetermeer hebt gewoond, dan zeg ik, dit is absoluut een pretpark. We hebben net afgesproken met een goede vriend Ogi. Hij vertelde dat toen hij jong was, was dit gewoon een normaal park. Met hier bosjes en bankjes. En heel veel mensen die de laatste trein misten, die bleven dan hier slapen, maar heel vaak kwam er dan toch ook een stukje romantiek bij kijken. En vervolgens waren er dan heel veel zwervers die dan stiekem naar die stelletjes aan het kijken waren. Dus het was een soort live porno show eigenlijk. Nu heeft het stadsdeel Shibuya dit stukje grond verkocht aan Nike om dit skatepark te bouwen. Skatepark? Hier zo. Waar je dus entree voor moet betalen. En al die zwervers hebben nu niks meer om naar te kijken, want ze vinden skaten helemaal kut. Maar nu hebben ze hieronder, dus over deze rand, een hele straat gemaakt van zwervershuisjes. Het
Tot dusver hadden we lol bij Alcatraz, een hele serieuze mevrouw bij de theeceremonie en een berengezellige tijd in de Hello Kitty-kamer. Maar net als elke stad heeft ook Tokio een andere kant. Een kant die je liever misschien niet wil ontdekken. Maar ook dat hoort erbij. Om te kijken hoe de onderkant van de samenleving in Japan eruit ziet, hebben we een afspraak gemaakt met ervaringsdeskundige Charles McGilton. Hi. My name is Ben. Charles. Nice to meet you, Charles. I'm Steven. Nice to meet you, man. How are you? Charles is de directeur van Second Harvest Japan, de enige voedselbank in Japan. Hij zorgt ervoor dat mensen die het hardst eten nodig hebben, het krijgen. Dat doet hij door zoveel mogelijk overtollig en overbodig voedsel bij bedrijven op te halen die het anders weg zouden gooien. Our homeless population has dropped dramatically. I mean, throughout all of Japan, not just Tokyo, but all of Japan, it's less than 7,500. And I would say that 95% or more are men. And the average age is over 55. You're not talking about women, you're not talking about children, you're not talking about families living on the streets. You know, you're talking about, you know, people who traditionally were day laborers for many, many years can no longer work at the construction site and now find themselves on the street. The tragedy about this is that the government knew in the early 60s that they were going to have this problem. And how do they know? You have a pool of day laborers who they're not paying social insurance. So I'm working for you, a construction company, short-term contract, you pay me daily, but you don't have to pay any taxes or social insurance, right? But now fast forward 20, 30, 40 years, you know, when I have to retire, I can no longer work, there's no safety net there for me. So that's what the general society doesn't really kind of think deeply about. They go, you know, Tokyo, how did it get built here? Mm. Right? Yes. You know, it didn't just magically arise from the rubble. Right? Yeah. Built by hard labor. By hard labor. And so that's the thing, you know, more so in the 90s than now, but was that when you say, you know, you think these people are lazy, but they weren't. They haven't been for 20, 30 years and stuff. In hetzelfde Yoyogi Park waar we rondjes rennen, staan bungalows vervaardigd van karton en plastic. Sommige zelfs met schone was die aan hangertjes te drogen hangt. Niemand lijkt ervan op te kijken of het überhaupt te erkennen. There is basically two types of homeless in Japan. There are those who build a house and those who don't. Mm-hmm. And most people focus on those who don't as if, oh, they're worse off. The reality is those who didn't build a house didn't consider themselves to be homeless. They're in between work. We say, Taro, you've been in between work for like 10, 15 years. I'm gonna go back to the construction site someday. Those who build a house, it was affirmation that they were homeless. So I was visiting my neighbor one time and he had a big cardboard house. And I says, Takano-san, do you feel like you're homeless here? You got this big house here. You're making me a hot cup of coffee and stuff. He says, he said in Japanese, the direct translation is, I'm an outside person. And those two Chinese characters, outside person, are the same characters for foreigner. And I realized this is our connection, isn't it? I'm also outside of society, just as they are. And so it was easier sometimes for me as a foreigner to interact with them and for them to interact. Because they knew in a way that I don't have any preconceived ideas of who they are, right? You actually lived with the homeless people alongside of the river. I did. So, you know, it goes from, you know, poverty and hunger and all of those things being a theory up in your head that you can think about in the quiet of your apartment or in your office or a library and stuff, to actually being down there and the people to the left and right of you don't have enough to eat. Or may not have enough to eat, and you can hear them. Yeah. They're real people. Yeah. What are you going to do? But you know, those 15 months I was living in a river, I worked at corporate Japan. So I put on a suit every day and went off to work. Really? They did not know where I live. This is a story getting crazy. Story's getting crazy. They did not know where I live. We zijn vlakbij Yoyogi Park nu. En in de achtergrond hoor je Great Metropolitan Tokyo, maar in de voorgrond hoor je heel dichtbij de doden praten. Dat geluid wat deze dingen maken. So I'm coming home on my bike and this executive who worked at Lego, we just said, oh hello, and I said, so where do you live? He goes, I live in that big building there and stuff like that. I says, you got a good view of the river? He goes, I have a fantastic view. He says, where do you live? I says, I live near the river too. You got a good view? The best in the world. You kept it that way? I kept it that way. Nice. But what it confirmed to me is that
Because obviously I'm a foreigner, people would never think that I'm homeless. Mm-hmm. But if they knew that I was homeless, oh, yeah. Yeah. You're okay. And so one of my darker experiences down there was when my neighbor died of cholera. So I remember telling my staff, you know, my office at that time, I said, you know, I can't come into work, you know, my friend died. They said, oh, who was it? And I said, you know, it was this guy. And they said, oh, he was just homeless. Yeah. Like, when they learned that he was homeless, yeah, it was like, well, an asterisk behind his name. You know, not a real human. You know, I went to his funeral and I was the only one there. And I thought, you know, we're all born into the world through joy, right? But people die alone, unknown, you know, is it really, really, you know, a tragedy. Hoewel het aantal daklozen in heel Japan enorm laag is, is het toch pijnlijk om te merken hoe ze aan hun lot overgelaten worden. De consensus is dat als je het zover hebt laten komen, je het zelf maar verder uit moet zoeken. De daklozen zelf berusten gek genoeg in hun lot. Zij zien zichzelf over het algemeen niet als slachtoffer, maar als eindverantwoordelijke voor hun eigen situatie. Zelfs buiten de grenzen van het normale sociale keurslijf is de eer- en schaamtecultuur nog voelbaar. Aan alles komt een einde. En zo ook aan het prachtige Tokio en ons avontuur in het nog mooiere Tokio. De gigantische metropool is nog steeds een mysterie voor me, ik ga niet voor je liegen. De stad is een gigantische ui die je kan blijven pellen. Of mooier gezegd, een eeuwenoude curry met eindeloos veel specerijen. Of nog beter gezegd, een universum aan indrukken. Of eigenlijk misschien wel iets wat ik niet in woorden kan of moet willen vangen. Ik heb veel geleerd en ben nog meer vergeten. Tokio, I love you. Tijd om op te rotten naar mijn eigen land. Tokio! Bye bye. Tot ziens. Arigato gozaimasu.